Het is 4 voor, er is het Frieske Nijs, goeiemiddag. Cafés die het te min doorgaan het voorkomen van uitgaansgeweld voor het toernooi het aanpakt. 2 keer de fout in gaan, budget sluiting. Ik van het weekend gaat het weer mis. In Ljouwert en in Drachten worden maar elkaar halve kroeggongers oppakt voor geweld in de politie. Voor korpsbeheerder Vert Kronen is de maat vol. Hij luidt de verantwoordelijkheid voor een gutpad bij de horeca-ondernemers. Strenger dan een paar weken kroeg sluiten kan ik het niet maken, maar dat hou ik vol. Dus als uit analyses blijkt dat een kroegbaas het had kunnen voorkomen door mensen minder dronken te laten worden of door een betere portier in dienst te nemen, bijvoorbeeld gecertificeerde portiers, dan doen we dat. Hoe vaak mag een kroeg eigenlijk naar de mist in gaan? Nou, bij mij geldt meestal 2 keer geel is rood. Alleen als het gaat om jeugd en alcohol, dan is het in 1 keer rood. Grote probleem met de bestrijding van een brand in Sint-Nikiustermoorn. Omdat er te min bluswetter wie, moest de brandwacht het wetter 100 kilometer verder op waaihellen. De brand ontsteert krek naar Joggenen in een grutte loods van het bedrijf De Jong Food Recycling onder Finkenborn. Het vuur slacht gauw om hem heen en er wordt grut alarm jong. Korpsen uit de wierde omkrieten willen inzetten. Het grootste probleem is wetter. Er is maar 1 brandkraan en omlissende sletten binnen te ondiep. We zijn er ook bezig met groot wettertransport uit te lezen. Maar het moet van 4 komen. Het kost een hoop tijd in de opbouw. Maar zodra we dat dadelijk hebben, dan is de brandmeester. Bij de brand is asbest vrij kalm, maar dat smeert verder geen gevaar op. De naaiwagens kunnen ontwerken, want het maximum aantal leerpaaien is voen. Maar het droegte kon wel eens spulbrekker worden. 14 dagen na de finish van het eerste leerpaai wie juist het quotum vol. Zo het als de eerste aaien voen waren, zo lang wordt het voordat de teller op het maximum van 5939 aaien stier. Voordeel is dat de boeren nou al een soort werk op het land die hebben, maar gereisd op een goed breedseizoen is het boen van Frieske vogelbeschermingswachten lieke goed net. Het is erg droog in het land. Dus we hebben wel zorg op april. En niet zozeer met de kiwi, dat redt zich meestal nog wel, maar met name de grutto. Dus we moeten een beetje regen. Dit jaar broekt de BFW voor het eerst een registratiesysteem om in kaart te brengen wat de liepen in Friesland brieden en hoeveel aaien dat ze lezen. Op het Hoflaan in Grauw is juist een zo'n 60-jarige automobilist uit het Jereveen dodelijk verongelukken. De bestuurder kwam uit de richting Watten, doet er in een flauwe bocht de macht door het stuur verleer. De auto kwam in een beam te stilstaan. De traumahelikopter is nog inzet, maar de help kwam te let. De diek had een skoft lang uitsletten west voor alle verkeer. De tjerkerie van Langwaar stapt naar de rechter om de wielbepalende bjem bij de tjerken kappen te maaien. De gemeente Skastelaan hier de jeder een vergunning voor aanjoen, maar luts die, na protesten uit het dorp, weer in. Nevens de gemeente kan de bjem ik wel snoeid worden. De tjerkerie neemt de bjem gevaarlijk en duur in het onderhoud. De man die vorig jaar de Ljouwter Eelke Reitsma deerrieden had, maakt 4 de cel in. De uiteindelijke straf is leger als de size hier niet de eerste weer. En Eelien waart Eelke Reitsma en zijn dochter onrieden onderwijs naar een wedstrijd van Cambuur. Eelke overleefde het ongeluk net, zijn dochter rekken verwoenen. De bestuurder van de auto had de volle dronken en ried ik vissen te hut. Waarop dat weer al 3 keer eerder met drank oppakt. Het ministerie is daarom size zelf voor deerslag. Maar de rechter gaat er net in mee, want nevens hem is er geen sprake van opzetzin. Van een verdachte die opzettelijk heeft gehandeld, kan dus worden gezegd dat hij de gevolgen heeft gewild. De rechtbank neemt als uitgangspunt dat een verkeersdeelnemer doorgaans geen dood, letsel of schade wil veroorzaken bij anderen of bij zichzelf. Ondernemers in Balk hebben gehoord maar een soort leven protesteert in de afsluiting van een winkelstraat in het dorp voor auto's. De gemeente die dat vriendendier een skoft op proef dienen en is het nou weer van plan. De winkeluur binnen het de plan van de gemeente. Die wil van mei tot mei augustus geen auto's stalitten op de Van Swinderenstraat. Op vreeds, sneus en snijs. Zo moeten winkelpubliek en toeristen meer rond te krijgen. Vlienier is dat voor het eerst bezocht. Ondernemers wieren de doel al net voor, want de winkelomzet gaat er toch bot naar onderen. Absoluut, ja, absoluut. En dan praat je net over een linsbietje. Dan praat je echt over soms 24 tot 20% per dag. Ja, en dat is te volle. En helemaal in deze tijd is het economisch net verantwoord om dat te doen. De gemeente denkt dat eventueel omzetverlies op te vangen is door meer evenementen te houden en samen naar Balk te loeken. Een soort Fries sportsucces van het weekend. Epke Zonderland hellen bij de World Cup een gouden medaille op een rekstok. En de volleybalvrouwen van Snits winnen de eerste wedstrijd in de finale om het Nederlands kampioenschap.
In de Snitse sporthal waard maar 3-0 woen van Sliedrecht Sport. Snits speelt Novazi in Sliedrecht de tweede wedstrijd. De ploeg die als eerste 3 wedstrijden in een serie van 4 wint, is kampioen van Nederland. En Epke Zonderland is in topvorm. In het Duitse Cottbus helde hij bij de World Cup goud op een rekstok. Zonderland het vreedal vormbehoud toont voor de Olympische Spelen en kon nou vrij uit turnen. Dagelijks volle meer hoe het Friese sportsucces in boppenslag. Het waren er nog. Joen en vannacht kans op mist. De temperatuur komt op een graad als 3, maar plaatselijk frost aan de groen. Boon, eerst mist en daarna zinnen. Op een hege temperaturen, het wordt een graad als zandje. Op de kust en op het water 13-14 graden. De noordwestenwind die is zwak ondmatig. En dat zag je deze kwart uur. Je kan je dadelijk zien naar Heer en naar Boppenslag. En ik meld me mij meer Friesnijs, zoals om 6 uur.